Yo mensen, sorry dat ik er geen geluid bij had gedaan, maar ik was niet alleen, dus je hoorde allemaal andere stemmen. Maar mijn stem is ook anders, dus ik vind het heel irritant. Maar we gaan weer Clash Royale spelen. We moeten een beetje winnen natuurlijk. Dus... Dus... wat ga ik doen? Nee. Volgende keer beter. Oh, die is gewoon vandaag. Oh,
kijken. En later.